aan tafel de Frieske rijders voor Oekraïne, Jochem van der Wielen en A.D. Oosterman. Goeiemorgen. Goedemorgen. Goedemorgen. Jochem uit Burgum haak ik al vandaan, maar Klopt. Adrie... Het oude Haske. Oh, de Haske. Dat Ja, is even zeker. wat verder van. Ja. Nou, vanzelf. We hadden oor, krijgt hier burgemeester Jouke Rauwe de Vries hier rond tafel en die hier noemerskreun oor verbinding. Het gaat als raar in de broadcijfer en ja, er werd de focus heel wat lijn op uw verschillen, maar we maken de verbinding op zich. En ik van mensen die het nou sfeer ha en dreig en vanzelf is dat in Oekraïne. De Friese rijders voor Oekraïne. Nou, ik denk dat het op zich zijt wat je hem doet, maar ik wil wel graag even van je meer. Waar ben je als stichting? Of als organisatie en wat doe je hem? Ja, ik kan wel iets over vertellen. Ik ben hier op Strijen Limbenken met Friese rijders in contact kan. Via Biets en A.T. Visser. Dat zijn de grondleggers van de organisatie zoals het nou is. Uw oudste zoon Akke, die had nu Oekraïne te West. Die had de meesten op heel toen kwart nee dat de Russen Oekraïne binnen voelen. Toen vat de eerst. Vat de in eerst. ieder geval, ja. Als meesten ophellen, daarna ben ik de kant uit rijden met een dorpsgenoot hier, met Gauke. Toen ben we ook naar Oekraïne te rijden en heb ik meesten ophellen met me, met benches. En de Stichting Friese Rijders, wie toen kreeg oprichten, mij trok een paar meesken. Dat is ondertussen uitgegroeid tot een grote organisatie. En wat me heel wat aanspreekt binnen die organisatie, dat is dat het een organisatie is met honderden vrijwilligers, waarvan net één betalen wordt. In tegenstelling tot grote landelijke Ja, hulporganisaties. van grote hulporganisaties. Dan werd vaak betaalde krachten tussen zitten. Ja. Dat haast bij Friese Rijders net. Iedereen werkt voor eigen rekening en risico. En die moet financieel zijn eigen broek op horen. Maar even een stap hebben we nog, want jou zegt van ik ben daar west en we gaan mensen ophalen. Ja. Dus Oekraïners die daar in oorlog zitten, die gaan hem ophalen en hier heen bracht. Ja. En dan, waar moeten die mensen heen? Dat wie in het begin wat we chaotisch al hier. De jaarbeurs in Utrecht, dat wie een heel grote opvanghal werd heel volle Oekraïnse mensen ingegangen. Vrijwel uitsluitend membenches, oudere vrouwen, maar geen mannen, want die moesten niet lang blijven natuurlijk. Ja. In uw geval weet je, ben naar Utrecht rijden, Gauke en ik. Daar bleek een plak te wijzen. Toen konden we in mem, weppen en een paar benches, die konden we in Harlingen plaatsen. En dat wordt al achter de schermen gereguleerd door een organisatie in Nederland. En die worden mem, die konden we toen naar grens brengen. Lang verhaal kwart is al je dat goed slagen. Uiteindelijk hebben ze heel let op pionnen nog. Die na 2 dagen rijden, 2 hele dag rijden. Hebben ze let op pionnen in Harlingen op zo'n schip plaatsen kent, zo'n bruine vaartschip. Ja. Van iemand die voelde zich heel wat betrokken. Die zei, mijn boord is leeg, breng ze maar en ik zwaar je ervoor. Zo. En even oor naar Adrie. Ik zeg maar, tutoeer even. Wat is die link bij de organisatie? Hoe bist u erbij kwam? Ik ben erbij kwam vorig jaar oktober, toen weer de eerste dag. En ik ging toen in mijn pensioen dat jaar. En het raakte me zo. Ik denk, je moet jezelf plaatsen in een oorlog. Dan wil je graag geholpen worden. Dus ja, vandaar dat ik daar toen bij kwam ben. En wat is die achtergrond? Want dan zei ze van ik ben met pensioengang. Wat Ik ben altijd telefoniste, receptioniste geweest bij het mooiste bedrijf in het noorden. De Nou. fietsenfabriek Batavus. Nou, Dus daar heb ik meer dan 40 jaar gewerkt. ja. En nou dit, want dan zie je dus vanzelf even wat oors. Maar er wie een Ierpendij dus, waar weer dat? Dat in Houlerwiek. En toen heb ik daar even rondgezien en ik denk van ja, hier wil ik wel wat aan. Wat is Houlerwiek? Is dat, zeg maar, voor de Friese rijders is dat het standplek, zeg maar? Het dat is- centrum? Daar staat het pakhuis. En het pakhuis en Houlerwiek lijkt natuurlijk mooi centraal voor de noordelijke provincies. Ja. Hè? Friesland, Groningen, Drenthe. Ja. Dus mooi centraal. En daar worden natuurlijk dagelijks goederen binnengebracht die ze in Oekraïne gebruiken kennen. Ja, want het heet de Friese rijders van Oekraïne, maar dus hij krijgt al uit de grens en Drenthe komen ze ook. Beslag dat hier in Noord-Nederland? Nou, ik denk wel heel Nederlands langzamerhand. Ja, want er zijn natuurlijk ook wel inbrengpunten. Ik verder in het land wel. En dan zamelen de mensen het spul bij elkaar. Bij één adres, zeg maar. En dan wordt het met een bus of met een auto wordt het dan gebracht naar Houderwijk daar. En hoe volle ritten binnen dan naar Oekraïne? Hoe vaak baat dat? Nou, nou zo maar elke week. Oh, Ja, dit hier, wie bijzonder volle.
in het begin is de start met snel dan een keer een rit. Een beperkt aantal ritten per jaar. En dit hier, ik denk dat ze haast elke week wel een vracht erin bracht. En het praat echt hoe een auto, een trekker, een trailer vol. Mijn hulpgoederen. Mijn hulpgoederen. Ja, en het is nou wintertijd vanzelf. Dus Ja. ik kan me zo vaststellen dat dat verlet is echt van, zeg maar, tekens. Aggregaten. Ja, vooral aggregaten. Maar wat de Russen doen, dat is vooral die energievoorziening gewoon vallen. Dat de mensen letterlijk en figuurlijk in de kou zitten. Ja. Dus, maar ondertussen ben er nog, ik denk dat altijd ook weer heel veel kleren ben al bracht. Warme kleren en dergelijke. Ja. En waar ik heel veel behoefte aan is, dat is lang houdbaar voedsel, verzorgingsartikelen. En ik heb begrepen, vooral voor bijen, voor memmen, warme kleren, tekkers en dergelijke. Ja, ik doe eigenlijk steeds maar het beddenpakket. Ah ja. Want een warm bed is gewoon heel belangrijk. Ja. Dus dan hebben we er wordt een heel soort dekbedhoezen, onderlekkers en dus echt compleet speelpracht. Maar ik de meeste redden ook op de tekkens. En de oude tekkens die ze vroeger gebruikten en lekkens. Dus alles is gewoon welkom. Dus ik maak gewoon een warm bed. En we doen er altijd even iets extra's bij. We doen er altijd even een stukje chippen tussen. Och. En het is gewoon lekker uit die tas die je hebt door van dat er iets vriendelijks uitkomt, zeg maar. Iets. Ja, dat ze En zorgen dat er echt aandacht ondersteed is. ja. En dat er aan die mensen kan tocht. Ja, inderdaad. Bist u zelf al in Oekraïne West? Ik ben zelf in Oekraïne geweest. Ik ben met een groep van ongeveer 20 vrijwilligers ben we erheen geweest. Om te zien van, wat is er nou echt prio? Van, waar hebben ze behoefte aan? En dat we inderdaad het warme bed, maar de warme kleren. En dan echt winterjassen en sjalen, mutsen en handschoenen en warme kleren. En goede schoon, Oh ja. zeg maar. Ja. Schoeiselijk. Ja. Ben je direct West al? Ik had er nou 5 keer West. 5 keer. Ja. En waar dan? Waar ben je dan West? We zijn de eerste 2 keer bij we eerste keer bij we mensen ophellen bij de grens. Dan hebben we mijn busje bij we erin rijden. Dat busje werd beschikbaar gesteld. Want dat is echt, en ook ik graag benieuwd hebben, hoeveel mensen, bedrijven zich inspannen en belangeloos materiaal, auto's en dergelijke en goederen beschikbaar stellen. Dat is echt, dat verrast me heel bot, nog steeds. De eerste keer bij mij een busje erin rijden, VW-busje. Daar hebben we hulpgoederen in die lang houdbaar voedsel, tekkers en dergelijke. Dat heb ik over de grens gebracht. Dat is oerladen in auto's van de stichting in de Oekraïne. Die brengen het rechtstreeks naar het frontgebied en oren plakken daar waar het echt nodig is. En toen hebben we op diezelfde grens, aan de Poolse kant, hebben we toen bij mensen ophellen vluchtelingen. En die hebben we toen mee in Nederland genomen. Ondertussen weer hier in Burgum zoveel spulbienen maar verzamelen. Ik had de luxe positie dat we het loors achterhoes ga ik dus ruimte genoeg. Maar het leidt er 15 kuub aan goederen. Zo. En ik denk, hoe krijgen we dat er ooit heen? Nou, mijn dorpsgenoot Gauke hier snel oplost. Die zei, ik ken wel een bedrijf hier vlakbij. Die had een mooie grote vrachtauto, een grafkistenfabriek. En die auto konden ze aan mij krijgen. De eerste vraag die we kregen van, wie had graag die auto na een weekendje weer, waarom? Want dan had ik hem nodig. En red je me mee. Ja. Dus toen ben ik voor de tweede keer erheen rijden. Hebben we de spulrek al hier last en kreeg over de grens. En toen ben ik voor de derde keer ben ik geweest. Toen had ik een trekker en trailer beschikbaar gekregen van een tankverhuurbedrijf uit Bolzwart en een trailerverhuurbedrijf uit Grauw. Werd belangeloos ter beschikking gesteld. En toen hebben we 90 kuub ons spul erheen gebracht. Nou praat ik over vorig jaar februari, denk ik zoiets. En er zitten 60 aggregaten bij. En dat weer heel nodig. En daarmee denk ik wel liedsaggregaties werd ongeveer 3 gezinnen van leven kennen, eten sieren en zich warm horen kennen. Die hebben we toen naar Ternopil gebracht. En ik ben in februari weer in de West. Ondertussen hier de stichting zijn hele gunstige voorwaarden een eigen vrachtauto oernemen kent. Een trekker en een paar trailers. En ik ben in februari naar Odessa te West, dat is op de kant bij de Zwarte Zee. Prachtige stad trouwens. Maar er staan er 15 kubskisten in met gerappels en met wertels. De klaai zit er ook op, Zuid-Loonwij. Plus heel volle orenspullen erbij, die het meesten nodig gaan. Die het weer heel logisch vinden hier. Die we elke dag broeken. We hebben net bij nadenken, maar dat hebben we direct lost. Ja. En ik heel veel spullen, ik verbandjes. En dat had me toen echt heel die preken dat we daar in een gebouw zien hadden. Met een Amerikaans echtpaar opzet hier. En er zijn 34 bandjes in dat gebouw. En die gingen geen heid meer.
Die ziet net bij hun mem, want hij er weer omkwam aan het front. Een sociaal opvang net zoals hier, dat kennen ze daar net. Die 24 bandjes, die, ja, dan denk je van, ja, wat komt er ooit van terjochten? Lietse peutertjes en tot mij, ja, 14, 15 hier. Maar die waren heel mooi opvang. Die kregen daar echt een opleiding. En toen we waarom reden, mijn maat en ik, toen hadden we wel even over de Stilwest. Ja. En toen we een paar dagen thuis. En toen kreeg ik een filmpje thuis. En toen zei ik me goed, want u delen meer maar die battles en de hierappels daar. En er waren zelfs mensen die moesten de bezoekers wat regelen. Die saffelen onloop weer. Want meesten hadden geen geld. Ze hadden het niet schaars. De meeste van de mensen die het geen geld hadden. En ze stien in een rij, mijn ammerke. En dan kregen ze al je 12 scheppen. Battles, 12 scheppen, hierappels. En hoe later dan zit je weer in Burgum in de supermarkt en dan krijgen we keuzestrijd wat voor kleur vla we hadden. Dat is het tegenstrijdig. Dat is tegenstrijdige Ja. strijdende Maar toestand. je riet dan naar Odessa, hè? Maar dat zit je wel in oorlogsgebied. Hoe viel Ja. dat? Ja, dat is... ik zelf had ik die moeite mee. Ja, ik denk wel de Vleeners afvalraketten en drones Oekraïne binnen. En zo er een op ingolf vallen, dat zou heel toevallig wijzen, maar dan ga ik wel pech. Ja. Alleen het thuisfront word je natuurlijk wel... maar je merkt er net zo heel volle van. Nee. Dat toen ten Opel merk je het volle van. Daarna show je wel, dan heb je de roadblocks en je hebt zo'n kapot spul, scatterspullen. Odessa, je merkt het wel. En wat ik heel bot zichtbaar is, dat ben uit de steden in rijden, want het is krijgelijk hier 40 jaar in Nederland. Je hebt geen rondwegen, je komt wel trouw die dorpen en steden heen. Ik ben op zich wel, ja, ritjes, maar heel volle leiding. Maar er show je heel volle vlaggen bij al die plakken, al die blauwe vlaggen, maar een foto erop van een gesneuvelde soldaat. Oh ja. Elk plak eerst zou zien man en die toen het front sneuvelen binnen. En dat is gigantisch volle. Ja. Ja, dat is echt. Ja, dan enorm werd het vol. echt zichtbaar, hè? Dan komt het zichtbaar. Schrijnende Ja. toestand. En in principe staat tegenbij, hè, in Europa. Nou, dat had ik misschien maar hard bereiken. Ik heb dat al vaker gezegd. Wie ben simmers? Je hebt massaal uit Nederland wijn naar Zuid-Frankrijk op vakantie. Ja. En dat vinden we heel gewoon. Maar als je dezelfde afstand rieden van Nederland, dan zit je in een oorlogsgebied. Dan zit je in een oorlogsgebied. Ja, dan mogen we praten daarnaast even over verder. En Aasten zelf ook nog een bezoekje te bellen met Frankie en Koen. Want nou ja, die ben eigenlijk bekend in heel Nederland. Jazeker. En de patatbakkers. Dus met hem aan tafel zullen we daarnaast nemen met België. Maar dan ben je naar de muziek. Naar de muziek.